Alfons en Adrie Kennis, we gaan met jullie praten. Jullie hebben al wat neergezet hier. Jullie zijn paleo... Wat was het ook weer? Kunstenaar. Paleo-kunstenaar. Je moet toch even vertellen, voordat we naar die koppen gaan. Waar is die fascinatie begonnen? Als jongetjes van 7, 9, 13, waar begint het? Ja, ik denk een jaar of 8 waren of zo. Ik weet niet, mijn ouders werkten in de kantine, we hadden niks te doen. En toen hadden we wel een boekje en dan zag je heel mooi een dierenboekje en over oermensen. En dan zag je van die mooie silhouetjes van een aap, begon met een aapjenkopje en dan begon er iets geavanceerder. Dan kreeg je een prachtige Neandertalenkop, dus wat rijtjes. Dat vonden we interessant en dan gingen we nakleien. En dan had je ook schedeltjes verzamelen. Toen ontdekten we dat er... Schedeltjes verzamelen? Schedeltjes verzamelen, heel veel jongens dingen doen. Waar haal je die vandaan? Langs de kant van de weg. Veel criminaliteit in die buurt. Ja, en toen kregen we als een slachthuis mee. Dat is ook al heel veel. Maar toen vond het interessant dat er onder die schedels, of onder die koppen die we al interessant vonden, ook schedels zaten. En in de prehistorische dieren vonden we interessant, en die skeletten allemaal. En ging je dat dan ook allemaal schoonmaken en uitpluizen? Ja. Vies doen? Vies doen is interessant. Nee, alles schoonmaken en in de pan en dan uitkoken allemaal. En dan, maar de prehistorische dieren vonden we heel interessant, zeg maar. Ja. Nu liggen hier allemaal schedels. Zijn dit echte schedels eigenlijk? Nee, we hebben... Het zijn voornamelijk allemaal afgietsels allemaal. We hebben heel veel schedels thuis om een soort vergelijkingscollectie op te bouwen, waardoor we kunnen zien hoe de anatomie van verschillende dieren eruit ziet. Ja. En als je dat allemaal echt zou zijn, zou de politie op ons dak komen, want ze zijn hartstikke beschermd, heel veel van die diersoorten, zeg maar. Nu gaat het over het verhaal van de mensen. Dat is dit prachtig door jullie geïllustreerde boek. Wij, eenvoudige HBS'ers, mag ik even zeggen, dat heet tegenwoordig Atheneum, die hebben dat plaatje van net gezien, waarin je zag dat de mens evolueerde via de aap en dan steeds iets groter. Maar dat is eigenlijk niet het beeld wat ontstaat. Dat is dit beeld, dat hebben wij op school gehad. Ja. Dit is eigenlijk niet het beeld wat uit dit boek opstijgt. Want er zijn verschillende soorten mensen. Het klopt wel. Kijk, het verhaal, als je in tijd kijkt, dan klopt het ongeveer wel. Qua tijd klopt het wel, maar we zijn met een aapachtig wezen begonnen en het eindigt in een homo sapiens zoals wij eruit zien. Maar in tijd klopt het, maar het is niet duidelijk dat de ene evolueert uit de andere. De evolutie is niet één rechte lijn, het is veel meer een struik. Met allemaal dode punten en nieuwe experimenten van de natuur. Er komen nieuwe aapmensen, die proberen weer iets nieuws en die gaan dan weer dood of die sterven uit. En uiteindelijk blijft er eentje over, dat is homo sapiens. Ja, maar ze zijn er bij elkaar, bedoel je? Ze zijn er soms gelijkertijd. Ja. Ja, dus wij zijn toch niet uit de Neandertalers voortgekomen? Dat is toch een aparte tak? Precies, wat ze nu denken. Wat ze nu denken, hè? Maar vroeger wilden ze heel graag arbitrair in een mooie rijtje neerzetten. Bijvoorbeeld was dat een Neandertalers 2, dus dat wij daarvan afstammen. Ja. Maar ik had deze schedels meegenomen, want dit is wat is overal in de natuur gebeurd. Biologen moeten eigenlijk allemaal weten allemaal. Ik bedoel, bij elke diersoorten, je hebt een bron, zeg maar, een groep dieren, en die radieert, of die verspreidt zich en die bezet alle niches. Die beweert, elk dier probeert bijna elke niche te bezetten die er in de natuur vakant is, min of meer. En dat is altijd zo geweest, en dat is bij alle diersoorten zo geweest, en dat is bij de mens niet anders geweest. En je hebt bijvoorbeeld van hyena's en dieren die op dezelfde plek leven als waar de mens, waar ze denken ontstaan is. En je ziet hier dus 3 verschillende hyena-soorten, dat zijn de soorten hyena's, die ongeveer in hetzelfde gebied leven. En de ene, dit is bijvoorbeeld een bekende gevlekte hyena, dus een actieve jager, die ook enorme tanden heeft om botten te kraken. Dit zijn de meer solitair of alleenlopende jagers, zeg maar, of scavengers, aaseters. Maar dit is bijvoorbeeld ook een hyena. En dit is ook gewoon een hyena die minuscuul kleine tandjes heeft. En dit is een hyena die in de niche opgezocht heeft om termieten te eten. Dus deze hele grote, goed ontwikkelde oren, om goed te luisteren naar knagende termieten. Knagende termieten. Knagende termieten in de struiken. En voor termieten heeft hij een hele grote tong ontwikkeld. En dan likt hij al die termieten op. In tegenstelling tot zijn neef, die totaal geen tanden juist meer. Maar is er nu één soort hyena overgebleven? Nee, dit zijn nu deze leven naast elkaar. Maar dit is ook nog maar een restant van wat er vroeger was. Want de hyena is namelijk eigenlijk allemaal al weggejaagd door de hondachtige. En de hyena is een katachtige eigenlijk. Hè. Dus het is meer familie van de kat dan van een hond. Als je hem ziet, leek hij meer op een hond dan op een kat. Maar het is familie van de kat. Ja. En in Noord-Amerika kwamen honden aanzetten allemaal. Die hebben heel veel niches van die hyena's. Hebben ze uit heel veel niches gejaagd.
En hetzelfde is gebeurd bij de mens. Ja, laten we naar de mens gaan. Ja. Maar waar is dat kleine meisje gebleven eigenlijk? Oh, die hoort er even niet bij, want die is veel later. We pakken één tijd even. Dit is 1,5 miljoen jaar geleden. En dan, deze 4 mensensoorten, zeggen ze, liepen in hetzelfde gebied in Kenia, Tanzania, in het gebied. Liepen deze 4 mensensoorten langs elkaar rond. Want ik zeg mensensoorten, want het zijn eigenlijk, de hersens waren niet zo groot, maar het zijn eigenlijk sommige zijn rechtoplopende apen bijna, want deze zijn de hersenen net zo groot als van de chimpansee. Dus het zijn rechtoplopende apen en een aantal daarvan die zijn ook gespecialiseerd. Deze is gespecialiseerd in heel hard voedsel, heeft een hele grote kop, hele dikke kaakspieren, die eet wortels en gras en wortels, en heel taai voedsel. En nou, deze ongeveer ook, maar deze gaat richting mens. Leeft in hetzelfde gebied. En deze heeft een hele grote hersenen gekregen. Het heeft een heel klein gezichtje. Zijn gezicht gaat onder zijn hersenpan. En zijn mond, zijn tanden zijn helemaal niet stevig. Deze eet waarschijnlijk veel meer fruit en waarschijnlijk ook meer vlees om zijn hersenen te kunnen voeden. En die die heeft ook daarnaast? wat hersenen. En dit is weer een raar soortje. Ja, dit is ook een volwassen iemand. Het zijn 2 volwassen vrouwen dit. Ja. En dit is weer een soortje, denken ze, die heeft er ook geleefd, maar die heeft heel lange apenarmen. Ze hebben het lijf van deze soort gevonden. Dat we heel lange apenarmen, meer een aapachtig uiterlijk. Hij liep er rechtop, maar was meer aapachtiger dan deze weer. Maar die gezichten hè, die jullie ze nu ja. hebben gegeven, Ja. is het... Ja, hoe weet je nou dat ze er zo... Wat is de basis? Dat is neem ik aan stukken schedel die je bij elkaar vindt... en dat je denkt, dit moet ongeveer de schedel zijn? Werkt dat zo? Ja. Er worden dus schedels gevonden en er worden dus afgietsels van gemaakt. Dat is dit plastic afgietsels. Ja. En op die... Maar je geeft ze nu gaan gelaatsuitdrukkingen. Hoe weet je dat de gelaatsuitdrukkingen zijn die ze hadden? Nee, dat weet je niet. Je weet ongeveer... Het enige wat je weet, zeg maar, is ongeveer de dikte van de huid ongeveer. En we hebben metingen gedaan bij apen en bij mensen. En dat komt vrij goed overeen, zeg maar. Er is extreem veel verschil in. En je weet dus, globaal weet je ongeveer dat het gezicht ongeveer zo globaal uitgezien heeft. Maar de expressie is totaal onbekend. Dat kan heel iets anders zijn. Aan die expressie zie je wel dat ze nodig in relatietherapie moeten trouwens. Is het ook zo dat ze wisten van elkaars bestaan? Ja, ik denk het wel. Ja. En communiceren dan? Bedreigden ze elkaar? Hoe Alles kan. Ja, alles kan, maar ik bedoel van, maar ze zitten elkaar niet in de weg. Iedereen heeft zijn eigen beroep in de natuur. En die is timmerman en die is loodgieter en ze zitten elkaar niet in de weg. Ze hebben niet hetzelfde beroep in de natuur. Ja. Dus het kan langs elkaar leven. Als deze 2 hetzelfde zouden eten en op dezelfde manier zouden jagen, dan wordt het concurrenten van elkaar. En dan sterft er 1 van de 2 uit. Ja, wat is de volgorde eigenlijk van uitsterven geweest van deze 4 die hier liggen? Dat weet ik niet. Nou, Deze is waarschijnlijk is deze doorgegaan. Deze gaat door. Deze gaat door. Die sterft uit. Dat zijn wij. Ja, dat is waar. Maar hier komen weer afsplitsingen van. Ja. In Azië en in Azië, Indonesië en alles. En die afsplitsingen hiervan, die komen ook bij hen tegen. Want die archaïsche soort, die oudere soort, die blijven nog een tijdje doorleven. Dus ik denk, als je bijvoorbeeld ook bij de hyena's, als je bijvoorbeeld deze hyena is wat tanden iets geavanceerd, zou ze iets geavanceerder zien als deze hyena's. Dus als deze vroeger gevonden zouden worden, deze hyena's, dan zouden ze waarschijnlijk deze als heel geavanceerd neergezet hebben en deze hyena's als primitiever. Maar we weten natuurlijk dat deze allemaal tegelijkertijd gewoon nog voorkomen allemaal. Ja. Dus het komt allemaal tegelijkertijd in hetzelfde gebied voor. Oké, maar even terug naar de mens. Ja. Dan staan wij dus het dichtste bij diegene die hier met dat haar... Ja, en dan komt deze... Komt hier nog aan? Deze komt op de hoek. Ja, en dit is al veel verder in de moderne tijd. Dit is de eerste Homo sapiens. Dit. Juist. Dus de eerste zoals wij zijn. Er is maar 1 mens meer over, Homo sapiens. Dit is de eerste Homo sapiens. Die is Over welke tijd hebben we het dan? 200.000 jaar geleden in Afrika ontstaan. Ja, een zwarte man. Een zwarte man, ja. En die zwarte man die gaat waarschijnlijk. uit Afrika en die komt dan Israël en die komt dan Europa binnen en dan komt hij de Neandertaler tegen. Ja. Waarom maar hier zit toch een witte man? Ja, ik bedoel, die Sorry, hoor. Ja, nee, ik begrijp het. Dit ben ik. Ja, je hebt iets hoger voorhoofd. Iets meer kin. Hopen, ja. Maar waarom staat hij dan niet op de voorpagina van het boek? Ja, dat is een beetje cliché misschien. Maar? Zij willen iets spectaculairs op de voorkant hebben en dan pakken ze dat. Maar, Ja, het meeste beeld van een oermens is toch een beetje blanke man met lang haar en een baard. ik heb een caveman. Dat staat dus in schrille tegenstelling tot de werkelijkheid. Dit is ook een oermens. Ja. Alles is een oermens. Het is maar gewoon waar je kiest, wat de uitgever spectaculair. Sorry? Hij was het net nog.
Het zijn allemaal oermensen. Het zijn allemaal oermensen. Ja. Wij stammen hier vanaf. Hoe verhoudt die zich tot deze... Ja. Dit is een afsplitsing ongeveer 200.000 jaar geleden, en 500.000 jaar geleden in Europa. Kwam een splitsing, ontstond er in Europa, dat is heel interessant. Los van de rest van de wereld, geïsoleerd, ontstond in Europa ook een mensachtige die net zo grote hersenen had als ons. Maar een iets andere bouw voor de schedel, maar net zo grote hersenen als ons. En die ontwikkelde zich dat parallel met ons. In Afrika gebeurde dat en in Europa gebeurde dat ook. Dus dat is de Afrikaans en dat is de Europeaan. Ja, en die kwamen elkaar tegen. Die kwamen ongeveer een 40.000, 30.000 jaar geleden. Ja, en ze noemen het een soort, hè? Dus het is geen ander ras. Het is hetzelfde als een leeuw en een tijger elkaar tegenkomen, zou komen. Of bijvoorbeeld nou panters en leeuwen die in hetzelfde gebied leven. Maar deze wint. Uiteindelijk wel, ja. Mag we nog even terug naar dat hele kleine vrouwtje wat je in het begin Die is ook heel recent. Het is hetzelfde eigenlijk verhaal. Ja. Deze kan eigenlijk er langs zetten, deze. Ja. Maar nou is het heel leuk van deze. Deze stamt van deze af. Deze stamt van die dat af. is nog wel enigszins te zien. Ja, maar hij leeft nog in dezelfde tijd door als deze. En Maar jij zei die is 1 meter, die vrouw, hè? ja. Maar hoe overleef je in een barre natuur als je maar 1 meter bent? Elke willekeurige hond die kan je opeten als je wil. Nee, er is een theorie dat die dieren, of die mensachtigen op een eiland terechtkwamen waar geen grote carnivoren waren. Dus dan is het gunstig om vrij klein te zijn dat je niet zoveel voedsel nodig hebt. Dan kun je het langer uithouden. Als je hoe groter bent, hoe meer energie het kost. Dus als je klein bent en op een warm eiland, waar dus niet veel energie was dit kwijt aan de eiland? warmte. Flores, bij Indonesië. En daar waren die mensen zo klein. We noemen het even voor het Maar dat is een gemak theorie. Hè? Dat is een andere theorie is dat het van een hele vroege kleine vorm afstamt, die altijd klein gebleven is en die toen op de eiland terechtgekomen is, maar dat het gewoon een kleine vorm is. Ja. En de dieren waren ook klein. De grote dieren waren klein. En de kleine dieren waren groot. Wacht even. Dus gaat als er geen natuurlijke vijand is, dan kunnen kleine dieren die normaal heel weg kunnen duiken en in holletjes kunnen kruipen. Die kunnen groot worden? Die kunnen groot worden, want er is geen natuurlijke vijand. Dus lekker eten en lekker groot worden. Relatief worden ze groot. Voor grote dieren is het niet verstandig, want het was vrij beperkt. En het voedsel is vrij snel op. Dan overleven alleen maar de dieren zeg maar, die het kleinst zijn, dus het minste voedsel nodig hebben. Ja. En Dus olifanten worden dus heel klein. Op de eiland werden hele kleine olifanten, zelfs op de Middellandse Zee. Tijdens het Neolithicum nog, geloof ik bijna, toen die de hunebedden bijna gebouwd werden, liepen er in de Middellandse Zee nog op bepaalde eilanden nog olifantjes rond die groter waren als een meter. En nijlpaardjes, zo grote nijlpaardjes. In de bergen, in Kreta en dat dingen. Maar toen de mensen daar kwamen, waren ze meteen weg. Toen zijn ze meteen uitgegroeid. Het is allemaal via 1 bron, hè? Dit. Dus het is heel moeilijk te checken of dat allemaal klopt. Ja, volgens mij zijn wetenschappers. Hebben jullie hier nou ook een tentoonstelling van al deze prachtige koppen die je gemaakt hebt? Nee. Ja, deze in een tentoonstelling in Duitsland, het Senckenberg Museum. Ja? Dat is nu op dit moment een reizende tentoonstelling, maar er wordt nu opnieuw iets verbouwd. En over een jaar of zo wordt het een permanente tentoonstelling. We krijgen 30 van deze individuen te zien, van 30 hebben we gereconstrueerd. En die andere zijn we zijn met een tentoonstelling bezig om een tentoonstelling te maken. Dat je eigenlijk via de reconstructie, ook via onze ogen, kijkt hoe de evolutie tot stand gekomen is en hoe de evolutie werkt. Want het verhaal van de mens, daar kunnen we natuurlijk nu al van genieten vanwege het boek. Maar het zou natuurlijk eigenlijk wel mooi zijn als je het ook gewoon allemaal echt kan zien en bijna kan voelen. Dat gaat gebeuren. Ja, als mensen het interessant vinden, dan gaat het wel gebeuren. Ja. Ik denk dat je dat wel interessant vindt, of niet? Ja, het lijkt me ook educatief. Het is veel interessanter dan Europa, dan in Brussel. Van de eurocrisis hadden ze nog niet zoveel last van te zien. We moeten concurreren met dinosaurus en sabeltijgers allemaal. En als je de tentoonstelling over prehistorie hebt, en dinosaurus is super populair. Jullie zijn eigenlijk nog steeds diezelfde enthousiaste jongetjes gebleven. Denk het. Maar neem je ook nog wel zo'n schedel mee dan? Of doe je dat? Neem je nog steeds van een schedel mee als je in de auto zit? En de Marktplaats. Voor zat schedels verkocht op Marktplaats. Ja, wat we nu aan doen is dat we bij universiteiten of bij grote musea, als we een opdracht krijgen, dat we een museum iets voor ons voor niks krijgt. En in ruil daarvoor mogen we alle interessante schedels, kleine interessante buidelmolletjes, transbaital zokor, giant spallax, al die rare beestjes die maar wel evolutionair heel interessant zijn, mogen we afgieten. Ja. En dan krijgen ze er iets voor ons voor terug. Maar dan hebben we een hele mooie evolutionaire collectie van hoe je nog alle situaties ontstaan is, kunnen we nog steeds zien eigenlijk. Bij ons in de schedels. Goed. Maar nou, ik hoop dat er snel weer een aanleiding is dat jullie weer aan tafel zitten. Dat komt er weer.